7. Bondade nos gezagheber Edison Reina, Pueblo de Bonaire, membro da imprensa, editor que está sintonizados. Bom menina nos conferência de prensa de hoje, viernes, de 5 de maio. Hoje em estúdio junto conosco como invitado, nós temos a senhora Christa Vogel, que é representante de Colom de Cuidado Médico da EBT, que vai dar informação e também contestar a pergunta de prensa. Como a senhora nota domina papiamento, muito bom ainda. Nós temos junto conosco também o senhor Ludo Nicolás, que vai fungir como tradutor para a senhora de Vogel. A palavra está na gezagheber. Dank je, Caroline. Feliz tarde com os cidadãos de Bonaire. Hoje, 5 de maio, é o Dia Internacional de Família. Em 1993, a Assembleia Geral das Nações Unidas a proclamar a fecha aqui como dia de reflexão sobre a importância que o mundo completo da dona na rol de família da comunidade. Agora, mais que nunca, nós também a importância para a família ter união, amor, paz, tolerância e sustento. Hoje também é dia com uma ordenança de lei de emergência nova da dentro na vigor. Atrove a suavizar alguma medida, pero essa não quita com a responsabilidade que cada cidadão tem para ter seu mês de forma estricta na regra de higiene e distância social. A regra não para suavizar está o seguinte: clube noturno, sauna, spa e piscina para público por habitrova, bau de condições estricto. Competência de deporte ainda está proibida. O bar de Hotel del Paraíso essa só está aberto. Proibir ainda para ter eventos que requerir permite e regra de distância social de por lo menos 1,5 metro e não mais que 50 gente em sítio e a regra de higiene queda vigente da ordenança de lei nova aqui também. Me que volto a enfatizar que se resultar que o vírus está ativo através da nossa isla, por vai tomar medida mais estricta que não tem efeito arriba na nossa forma de vida. O que passa por outro tema? Há a petição de defesa para o barco militar Zijne Majesteit Zeeland, Vista Bonaire, for de manhã, até o 19 de maio venideiro. Se trata aqui de uma tripulação de 70 pessoas que já há bastante tempo de arriba da mão, pois quarentena não é necessário. Na petição, está para estar 3 dias na Bonaire, 3 dias livre na Bonaire, e essa aqui vou mencionar como a honra e petição aqui. Apone alguma condição estricta, sim, que a tripulação se cumpre com ele, para aprovar o barco. Por exemplo, não mais que 10 pessoas junto em sítio. E assim, tem várias outras regras que se cumpre com ele. Na manhã, a hora o barco chega, um representante de Colom de Cuidado Médico sobe a bordo do barco para explicar a tripulação, para quitar a regra e a condição. Não está conta para todo membro da tripulação. A petição aqui de defesa está parte de manejo de time de manejo insular, EBT. O time aconselha para suavizar a medida de emergência tiki-tiki. Isso aí não está cumprindo com ele também. Aqui rato, comunidade por ser reconhecida com a senhora Christa Vogel, uma senhora que recentemente estava manager do programa de COVID-19 de geneeskundige hulpverleningsorganisatie
de regio na Hachlanden, Holanda. E la bini Bonaire para ayudar nós depois de passar 2 semanas em quarentena obrigatório. Senhor de Vogel, a comissão se aqui como manager de crisis para Colom de Salubridade e Cuidado Médico e é consejero de Colom Blanco de nosso time de manejo insular. A senhora de Vogel tem uma trajetória muito larga no terreno de manejo de crisis e de salubridade público. Na várias ocasiões, estava na Bonaire para dar sustento a nosso serviço de salubridade público, pois é nota de um desconhecido para Bonaire. Ave, ele dá mais informação sobre o último desenvolvimento do setor aqui. A nome de nosso tour, me chamo a senhora Cris de Vogel, gostosamente bom beni e êxito com o trabalho na Bonaire. Ik zal meteen overgaan in het Nederlands. Goedemiddag, medeburgers. Vandaag is het de internationale dag van het gezin. De Algemene Vergadering van de Verenigde Naties heeft in 1993 deze dag uitgeroepen tot een dag van bezinning. Het is een moment van reflectie waar de hele wereld stilstaat bij de belangrijke rol van de familie in de samenleving. Vandaag zien we meer dan ooit hoe belangrijk het is dat er in gezinnen eenheid, liefde, vrede, verdraagzaamheid en onderlinge steun is. Vandaag treedt ook een nieuwe noodverordening in werking. Sommige maatregelen zijn opnieuw versoepeld. Maar dat neemt niet weg dat iedere burger zelf verantwoordelijk is om zich stipt aan de hygiënische regels te houden en aan de regels van social distancing. Nachtclubs, sauna's, spa's en zwembaden zijn weer onder strikte voorwaarden open voor het publiek. Sportcompetities zijn nog steeds niet toegestaan. En voor de Hotel El Paraíso geldt alleen de bar dat geopend mag zijn. Het is nog steeds niet toegestaan om evenementen te houden waarvoor een vergunning is vereist. De regels om op zijn minst 1,5 meter afstand van anderen te houden, met niet meer dan 50 mensen op één plek te zijn en de hygiëneregels blijven ook in deze nieuwe noodverordening van kracht. Ik wil nog 1 keer benadrukken dat mocht blijken dat het virus weer op ons eiland actief is, dat wij dan overgaan tot strengere maatregels die gevolgen kunnen hebben op onze manier van leven. Ik wil nu meteen overgaan naar een ander onderwerp. Het is namelijk zo, ik heb van Defensie de vraag gekregen om toe te staan dat het militaire schip de Zijner Majesteit Zeeland vanaf morgen tot en met 19 mei aanstaande Bonaire komt bezoeken. Het gaat om een bemanning van 70 man die geruime tijd op zee hebben verbleven, waardoor quarantaine op Bonaire niet nodig is. De bemanning wil op Bonaire 3 vrije dagen doorbrengen. Dat verzoek is gehonoreerd. Er zijn wel strikte voorwaarden gesteld waar de bemanningsleiding zich moet voldoen om van het schip af te gaan. Zo mogen er bijvoorbeeld niet meer dan 10 mensen samen scholen op 1 specifieke plaats. Er zijn ook andere regels waar ze zich aan moeten houden. Wanneer het schip zaterdagochtend binnenvaart, zal iemand van de medische kolom aan boord gaan. Zij zal de bemanning uitleggen wat de regels en voorwaarden zijn. En deze regels en voorwaarden gelden voor alle leden. Het verzoek van Defensie past binnen het beleid van het eilandelijk beleidsteam, het EBT. Het team adviseerde mij om stap voor stap, dus beetje bij beetje, de noodmaatregelen te versoepelen. En daar heb ik ook gehoor aan gegeven. U kunt zo dadelijk kennis gaan maken met mevrouw Cris de Vogel. Mevrouw de Vogel was tot voor kort manager van het COVID-19-programma van de geneeskundige hulpverlenende organisatie in de regio Hachlanden. Zij is recent naar Bonaire gekomen om ons te helpen. En dit nadat zij 2 weken in verplichte quarantaine was geweest. Cris de Vogel is deze week aan de slag gegaan als crisismanager voor de Witte Kolom. De kolom voor gezondheidszorg,
gezondheid en medische zorg. Binnen het EBT is zij de adviseur van deze kolom. Mevrouw Chris de Vogel heeft een goede staat van dienst op het gebied van crisismanagement en publieke gezondheid. Zij was in het verleden al vaker op Bonaire om de afdeling publieke gezondheidszorg bij te staan. Zij is dus geen onbekende op Bonaire. Vandaag praat zij u bij over de nieuwste ontwikkelingen binnen de publieke gezondheid. Graag wil ik mevrouw Chris de Vogels namens ons allen Bombini heten en heel veel succes toewensen. Dank u, gezaghebber. Het woord is aan u, mevrouw de Vogel. Massi, dank u. Graag gedaan. Bon tardi, Bonaire. Medio maart raakte Bonaire in de band van corona. Nu medio mei bevinden wij ons in een andere fase. Een fase waarin er gekeken kan worden naar versoepelingen zonder de veiligheid voor onze gezondheid uit het oog te verliezen. Daarover zal ik u straks meer vertellen. Bon tardi, Bonaire. Medio maart, tour attenzione a Bonaire, tabata dirigir para corona. Agora, quando nós estamos na metade de luna de mei, nós estamos em outra fase. Uma fase em quatro vac, Kiko nos para suavizar, sem perder a segurança de nossa habilidade fora de vista. Accurato, met de conta bosso mais de essay. De stand van zaken in cijfers. Tot begin deze week zijn er 293 testen gedaan. 291 mensen zijn negatief getest en 2 personen zijn in de loop van de 8 weken positief getest, maar zijn geheel hersteld. Op dit moment zijn er 99 personen in quarantaine. Publieke gezondheid blijft ook na vandaag testen om zo vroeg mogelijk in te kunnen gaan of in te kunnen grijpen als dat nodig is. We zijn aanbeland in de fase van mitigatie. Dat zoveel betekent als verzachting. In de context van de virusuitbraak en vanuit gezondheidsperspectief betekent dat dat wij op dit moment zover zijn om de harde maatregelen om te buigen naar beperkende maatregelen. A situação de cifra. Ten comienzo de semana aqui, há 293 testes, 291 tabata negativo e 2 positivo, e cuya a cura. Na momento aqui tem 99 pessoas em quarentena. Salubridade pública está queda possível se resultar que isso é necessário. Não sei que tem a fase de mitigação, lo que não significa nada outro com suavização. No contexto de brote de vírus e for de perspectiva de salubridade, isso significa que no momento aqui nós estamos assinalando para cambiar a medida forte de medida moderada. En wat betekent dat? Dat we stap voor stap op pad gaan met andere omgangsvormen met elkaar op een corona-smart manier. We weten dat het virus op dit moment niet actief is op het eiland. Publieke gezondheid blijft in samenwerking met Fundación Mariadal en de huisartsen testen om de vinger aan de pols te houden. Niet omdat er op dit moment zieke mensen zijn, maar om in te kunnen grijpen op het moment dat het nodig is, zodat we erger kunnen voorkomen. Kiko is identificar. Passo a passo, nós estaremos caminhando para andar com outra forma. De forma Corona Smart. Nós sabemos que o vírus aqui não está ativo no momento aqui. A Salubridade Pública está seguindo trabalhando junto com a Formação Maria Dal e Dr. Andicas para vigilar se tudo está bom. Não passou a ter malo no momento aqui, mas para que vigilar se o vírus está na isla e se esse é o caso, na onde está. Assim, junto, nós temos a responsabilidade para proteger estão vulneráveis e nos garantir optimalmente contra a possível chegada de vírus. Essa aqui está uma prioriteit die nos toer. Daarbij blijft het onze gezamenlijke verantwoordelijkheid om de kwetsbaren en de ouderen optimaal te beschermen tegen de mogelijke komst van het virus. Dat blijft een prioriteit voor ons allemaal.
Assim, conjunto nós temos responsabilidade para proteger esse vulnerável e nos garantir optimalmente contra a possível chegada de vírus. Essa aqui está uma prioridade in ons tour. U moet zich realiseren dat de wetenschap nog steeds onderzoek doet naar dit virus. We weten nog niet alles. Er zijn steeds nieuwe inzichten die vertaald moeten worden naar acties. Het vele fake news en de conspiracy-theorieën die circuleren maakt het een uitdaging om daarin een balans te vinden. Wij weten nog niet voldoende van dit virus. Alsjeblieft, neem niet alles voor waar aan wat u op de verschillende wereldwijde media tegenkomt. Leg het steeds naast de fase waarin Bonaire zich nu bevindt. Alleen dat zal al heel veel schelen in de emoties die dit alles met zich meebrengt. Tá bom para realizar que a ciência ainda está investigando o vírus. Nós não sabemos tudo de ainda. Continuamente está saindo conhecimento novo, como isso queda traduzido em ação. É tantíssimo notícia falso e teoria de conspiração que está circulando, está pondo que está reto para trazer balanço dessa aqui. Nós não sabemos suficiente ainda de vírus, pero por favor, não quero turcos que você topa de diferentes meios rond o mundo. Põe isso aqui constantemente banda de fase que o Bonaire está dando no momento aqui. E isso aí acaba, está fazendo uma diferença de emoção que tudo isso aqui está trazendo com ele. Wat doet de publieke gezondheid nog meer? Wij blijven iedereen die van buitenaf komt in quarantaine houden. Daarbij wil ik begrip vragen voor uw buurman, uw buurvrouw, die in thuisquarantaine wordt geplaatst en 14 dagen in huis en eigen tuin moet verblijven. Ik vraag ook hetzelfde begrip voor de mensen die in een centrale quarantainelocatie verblijven. Deze mensen zijn net als u en ik niet ziek, maar komen van buiten Bonaire en blijven in huis tot bewezen is dat zij het virus niet hebben binnengebracht. Ik vraag begrip voor het enorme offer wat deze mensen brengen om 14 dagen in afzondering te blijven om u, zichzelf en Bonaire gezond te houden. Wees trots op deze eilandbewoner. Oordeel niet. Speel geen agent. En gebruik Facebook niet als wetboek van strafrecht. Bedenk, na 14 dagen is de situatie weer normaal. En dan hebben we weer contact met elkaar. En dan moeten wij in vriendschap en harmonie weer verder met elkaar. Que como a estabilidade pública está fazendo? Nós está querendo ter toda gente que vem do exterior em quarentena. Me quer pedir também compreensão para você vizinha que tem que ir em quarentena e me está querendo 14 dias dentro do sua casa e dentro do curar. Nós está pedindo mais compreensão para a pessoa que está em lugar de quarentena central. A pessoa não aqui, mas coisa que você não está malo, pero não está bem de fora de Bonaire e está querendo para dentro hora para provar que não há importar o vírus. Me está pedindo compreensão para esse sacrifício enorme aqui que não está fazendo, para que 14 dias de isolação, para ter bolso na mesa e Bonaire saúde. Lá nós está orgulhoso de nós co-habitantes da isla aqui. Não juzga não. Não vai para a polícia e não usa Facebook como código penal. Pensa que depois de 4 dias está possível para ter contato normal a trove e que nós temos que seguir viver amicalmente e em harmonia com o outro. En de gedragsregels die we met elkaar hebben opgesteld, die blijven van kracht. Was je handen met zeep en water. Houd gepaste afstand. 1,5 meter. Hoest of niest in de elleboog. En gebruik papieren zakdoekjes en gooi ze weg eenmalig na gebruik. E regras de conduta que nós formular o outro está quedando na vigor. Lava mão com sabão e água, tem a distância apropriada. Isso está 1,5 metro. Tossa of niets de elleboog. Usa lenço de papel e tira zakje voor, assim acaba usar. Maar waarom moeten wij ons dan aan de gedragsregels houden terwijl COVID niet actief is op het eiland? Deden wij dit voorheen om ons stip te houden aan de RIVM-regels, omdat het in de verwachting lag dat het virus op het eiland zou komen, net zoals in de landen om ons heen en in Europa? Nu doen wij het
ter voorbereiding op de verzachtende maatregelen die wij stapje voor stapje gaan nemen. Om op het eiland weer te kunnen recreëren en op termijn toerisme toe te staan. Het accepteren van deze regels voor de lange termijn zorgt ervoor dat wij voorbereid zijn op wat in lichte mate op ons af gaat komen. Het virus zal echt zijn intrede eens doen op het eiland. Dat is ook iets dat wij als bevolking moeten accepteren. Belangrijk hierbij is dat wij er dan goed mee om kunnen gaan. Door ons te houden aan de hygiënemaatregelen en gepaste afstandsmaatregelen wordt bij intreden van het virus een wijde verspreiding voorkomen. Het is aan u om hier zorgvuldig mee om te gaan. Publieke gezondheid zal u in de komende periode via persberichten op de hoogte houden van de gezondheidssituatie op het eiland. En indien noodzakelijk spreken tijdens een persconferentie zoals deze. Ik wil afsluiten met: in het belang van uw gezondheid vraag ik u namens uw huisarts, ziekenhuis en publieke gezondheidsdienst deze regels op te volgen. Blijf gezond en ik dank u. De como nós temos mesmo e regras de conduta mientras COVID-19 no está activo riba isla. Nós estávamos a fazer aqui anteriormente para termos estrictamente na regras de RIVM. Para sobra, estávamos a espera que o vírus lo llegue riba nos isla, mesmo com o país na rondó de nós e na Europa. Agora, nós estamos a fazer para preparar para a medida de suavização, que pouco a pouco nós vai tomar para poder criar trobe e riba termino permitir turismo. A aceitação de regras aqui para término largo está só para nós preparar para o que de forma leve também riba nós. O vírus dia lo hace sua entrada de verdade riba isla e isso também é algo que nós como pueblo temos que aceitar. Importante está que nós por anda bom coisa aqui. Door die temos mesmo a medida de higiene e de distância apropriada, nós está evitar que o vírus está plama ampliamente ora dentro. Está na bolso para andar cauteloso com isso aqui. Salubridade para meio de comunicado na imprensa, lo temos na altura e período venidero de situação de saúde na isla e se é necessário para durante a conferência na imprensa maneira essa aqui. Mita finalizar assim aqui, com a petição no nome de doutor de casa, hospital e secção de salubridade pública para o bem-estar de vossa saúde, siga a regra aqui. Queda saúde e me agradecer vosso para vossa atenção. Dank u, mevrouw De Vogel. Dank u, senhor Nicolás. Nós também passa over mesora para a parte de pergunta. E nós vamos começar com uma pergunta mesora riba e monitor dirigida à senhora De Vogel de Notícia Visão 97.1. Eta lo siguiente, persona nango a repatriar no acordo de teste na Holanda, ni durante a quarentena e tampouco por meio nang sali. Tem motivo que toma e risco aqui? De personen die repatriëren, die worden niet getest in Nederland, ook niet gedurende de quarantaine en ook niet voordat ze vertrokken. Is er een reden waarom er zo'n risico wordt genomen? Het is beslist geen risico dat we niet getest hebben bij vertrek, bij aankomst en tijdens de 14 dagen quarantaine, omdat die vorm van testen niets toevoegt. Wat we wel gaan doen, is dat we vanaf volgende week gaan kijken dat we meer kunnen gaan testen, maar altijd gebaseerd op lichte ziekteverschijnselen. Want anders heeft het totaal geen zin. Nota testing para sobre nota añadir nada extra na situação. Cita assina que lo vai seguir test mas aqui na Bonaire. Sim, nós também para a seguinte pergunta. Tem pergunta do estúdio de prensa. Nós temos junto com o senhor Harold Linkels de Bonaire.nu, e Best Reporter. Sim, boa tarde. Na quem a pergunta está dirigida? Me tem uma pergunta na gezaghebber. Awe adrenta na vigor lista novo de país nang que será para nosso espaço aéreo. Então cambio riba a lista aqui tá com espaço aéreo. Nota será mais para o país Colômbia.
Kiko esa kita nifica in prática, tanifica ku vuelo nang por llega Bonaire gewoon voor de Colombia. E die duas perguntas tá se tem ainda também for de Colômbia, não tem que Biden quarentena toch, mesmo que escutar outro gente que tá regressar isla. Niet misschien Hollandes, hè? Sí, déjame visitar de censura. Of Kazakh. Dat vai. Pergunta está lo siguiente na holandês. Van een lijst die vandaag is aangekomen of ontvangen, is te zien dat Colombia niet op de lijst staat van landen die van de sluiting van de luchtruim gebruik kunnen maken. En het gaat om Colombia. En de tweede vraag is, mensen die uit Colombia komen, moeten zij ook in quarantaine wanneer ze naar Bonaire komen? Ja, dank je, Caroline. Te zien inderdaad que RIVM, que aconseja Ministério de Infraestrutura e Agência de Água na Holanda, que está bij over de lista de países que está proibido para receber velo of velo na poiega. De quadro aí driva informação que não tem nem momento na aqui, tá pondo que Colômbia está bij voor de lista aí. Tem um momento que está válido ainda, tour pessoas que vêm aqui não, mas te chega e vai em quarentena para 12 semanas. Me avisa na de parte promete contesta que tem um momento na aqui para sombra tem alguma discrepância ainda riba quitamento de Colômbia for de riba lista de países que está safe para abrir um espaço aéreo para o reino holandês. Para sombra tem ainda informação tentando que muito provável que essa decisão levado de drawback. Para sombra situação não está ainda assim leuco por considerar Colômbia país ainda chama safe de of menos não risco para a lista de COVID. Pois essa aí tem guarda ainda para estar mais seguro que zij te beneficiëren. Maar dat betekent dat inderdaad Colombia is conform advies van het lijstschal van landen die risicovol zijn voor wat betreft COVID-19. En vooralsnog totdat dat officieel in werking treedt, zal iedereen die naar Bonaire komt 14 dagen in quarantaine moeten gaan. Maar ik moet wel meegeven dat het hele weghalen van Colombia van dat lijst is nog in bespreking, want er zijn nog andere informaties die nog bekeken moeten worden in hoeverre Colombia daadwerkelijk van die lijst afgehaald kan worden. En dat schijnt nog niet het geval te kunnen zijn, maar daar wachten we nog op informatie vanuit het ministerie van INW. Dank je, gezaghebber. A seguinte pergunta está dirigida à senhora do Vogel, de parte de Nos TV. Kiko lota e manejo contra COVID-19 para Bonaire e Isla Nambes? De vraag is, wat wordt het COVID-beleid voor de BES-eilanden en Bonaire in het bijzonder? Ja, dat is een hele goede vraag. Dat zal altijd maatwerk zijn. Bonaire is Bonaire en die heeft op tijd de deuren gesloten en heeft ongelooflijk veel geluk gehad dat er geen patiënten zich hebben voorgedaan. De 2 besmettingen die we hebben gehad, die zijn ook heel snel, waren heel snel weer weg. Saba en Stesia, die bijna 1000 kilometer hier vandaan liggen en weer met hele andere omringende landen worden geconfronteerd, die hebben hun uitdagingen. En ik ben van mening dat het maatwerk moet zijn en dat we niet alle 3 de eilanden over één kam moeten scheren, maar dat we waakzaam moeten blijven, alert en op de plaatselijke situatie in moeten gaan met onze maatregelen. Contesta que manejo para cada de isla que está manejo na Midi. Bonaire podemos estar de suerte que ela queda na dos pacientes só que estava tentando para recuperar. Está passava e Stesia, essa tem seu retorno ainda e a senhora da rainha que pensei mesmo queda e manejo mesmo queda para cada de isla na Midi, não bem com medida federal.
Siguiente pergunta dirigida à senhora do Vogel, de parte de Nós TV. Avisa que o Covid-19 não está ameaça para nós muitos, pero RIVM te sigue o desenvolvimento de emalesa aqui, Kawasaki. É de laatste palavra. Dat is een kinderziekte. Ah, oké. Oké. Er wordt gezegd dat COVID-19 geen, voor de kinderen geen echte... Oh ja, sorry. Er wordt gezegd dat COVID-19 geen bedreiging is voor kinderen. Maar de RIVM blijft de RIVM de ontwikkeling volgen van de Kawasaki-ziekte? Dat zullen ze zeker doen. Dat bedoelde ik ook in mijn speech eerder. Dat er ontzettend veel onderzoek nog nodig is. We krijgen iedere keer nieuwe inzichten. En dit is er één van. En dit wordt heel goed gemonitord. En ook kinderen kunnen ziek worden. Maar kinderen die ziek worden, los van de ziekte die u net heeft genoemd, dat zijn kinderen die al onderliggend lijden hebben. Gelukkig zijn er op de wereld weinig sterfgevallen daarover te melden. Maar zo zit het leven wel in elkaar. Het klinkt hard, maar het is zo. Het is zo dat op diverse grote universiteiten met grote namen, in Leuven, België, in Duitsland, in Nederland, heel goed nauw samen wordt gewerkt in dat onderzoek. En elke dag komen er nieuwe inzichten. De natuur heeft ons een vreemde streek geleverd met deze variant van COVID. Tassina, ku ting hopi Malaysia bedat di body emotional Malaysia kita ambita bingwon pero na een moment nanki ting hopi investigation tambita wordt si di parte di universidad nang di Belgica, Alemania. Por ejemplo, y así está con la naturaleza siempre también con su costa extraño, pero ya está haciendo información y verdad y mucho nanco a morirse, pero no tengo caso de muerte body mucho ainda. Pero está haciendo investigación así, vooral para Malaysia extraño. Dank je. Dan was bij de última pergunta riba monitor. Het is dirigida a gezaghebber Reina, die parte die Mega FM. Er gaan al geruime tijd verhalen rond dat de militaire aanwezigheid van Nederland op zee niet alleen te maken heeft met ondersteuning voor het coronavirus. Bent u op de hoogte van andere redenen, zoals de situatie in Venezuela? Na papiamento e pergunta ta kuyating tempo nang kawata pasa kuting story anda bay rond ku e presencia militar de Holanda riba lamang. Não tem solamente de haver com sostém para o coronavírus. Gezag hebben na altura de outro motivo não que portem maneira a situação na Venezuela? Ja. Laat ik me het zo stellen. We hebben verschillende bijstand vanuit Defensie, maritieme bijstand van Defensie op dit moment die speelt in het Caribisch gebied. We hebben op Curaçao en de bovenwind hebben we een andere militaire schip gehad, de Karel Doorman, die echt voor coronavirus ondersteuning kwam. En we hebben de stationsschip, het stationsschip Zeeland, die normaal ook in de regio moet zijn om hun normale activiteiten op te pakken. Wat zij, met name het laatste, dan doet, is ook in verband met kustwachtwerkzaamheden worden zij ingezet om voor onze kusten te patrouilleren. En dat is met name voor Bonaire van toepassing. Sinds voor de landen Curaçao, Aruba en Sint Maarten de kustwacht daar wel de bemensing en capaciteit heeft om dat zelf te doen. En zeker met de coronavirus was het moeilijk om het personeel van de andere landen die normaal ook actief zijn op Bonaire, omdat dat niet meer kon, is het bijval van Zijne Majesteit Zeeland die nu onze kust patrouilleert voor kustwachtdoeleinden. Voor wat betreft Venezuela is dat mij niet bekend en daar kan ik niet over oordelen.
para lo que se trata el barco de guerra holandés que de nos aguas territoriales de aquí nos manejamos visitar dos, uno que viene específicamente para el asunto de coronavirus, es Karel Doorman que estaba en la isla arriba y también en Curaçao y Aruba del vecindario y esta es específicamente para este tema ahí y también nos tiene el barco que está aquí en normal que está zijn majesteit Zeeland que está patrullando, está haciendo trabajo en el momento aquí de guardacosta. Normalmente nos está ayuda de guardacosta para Bonaire de país en Curaçao y Aruba, pero door el coronavirus el personal no por venir por aquí Bonaire y no usa el barco estación Zeeland para hacer patrulla de guardacosta para Bonaire. Para lo que se trata asunto de Venezuela, no tiene ninguna información y no está conocido nada. Nós também para a última pergunta de parte de senhor Linkers. Goedemiddag, ik heb een vraag voor dokter De Vogel. Een van de bedreigingen van de huidige crisis is het feit dat ook zeg maar, reguliere zorg onder druk komt te staan. En bijvoorbeeld patiënten die naar het buitenland zouden moeten gaan, bijvoorbeeld naar Aruba of naar Colombia voor medische behandeling, die hebben dat niet kunnen doen of deels niet kunnen doen. Is daar een overzicht van hoe groot dat probleem is, van uitgestelde zorg of uitgestelde operaties? En wat zal er nu gedaan gaan worden op dat front? Ik kan u de cijfers niet geven, maar ik kan u wel vertellen dat we volgende week een bijeenkomst plannen met de hele witte kolom om op deze vragen een antwoord te krijgen en te kijken waar staan wij, wat kunnen we. En er is al heel veel in de achterhand al georganiseerd om weer langzaamaan de reguliere zorg op te kunnen pakken. Dus ik moet u het antwoord nu schuldig blijven. Concreet kan ik geen antwoord geven, maar het is wel... Ik pak het op. Pergunta está com diferentes pacientes que me trabalham fora, não por abai para ganhar tratamento. Então, a pergunta está se está com grande problema aqui está. E contexto está que ainda não pode dar contexto concreto, mas tem atenção sim. E esse banco também aqui, entre outros, grupo médico, está vai reunir riba particularidade aqui também. Dankie, senhor Nicolás. Não compreendo que nós temos uma pergunta, toch mais via e monitor. Nós estamos de Sally. Esta é uma pergunta dirigida a compreender bom na senhora De Vogel. Sim, até aqui. Esta é de parte de DCTV. Mirando o desenvolvimento de COVID-19, lota bom para dokter aan die kaas, avisar a pessoa não tem risco para o saúde mais bom. Conta a preventie? Gelet op de ontwikkelingen van COVID-19 zou het goed zijn als de huisartsen de mensen met bepaalde risico's te adviseren om hun gezondheid goed in de gaten te houden. Hoe moet dat gaan met de preventie? Hoe moet de preventie gaan eigenlijk? De vraag is, hoe moet het met de preventie eigenlijk? Ja, ik begrijp het. Dat heb ik eigenlijk net ook al genoemd. De preventieve maatregelen die wij nemen, dat zijn de maatregelen rondom de hygiëne, de afstand, het geduld, dat het zo is zoals het is. Dat doen we inderdaad voor onze kwetsbare medeburgers, maar ook voor de ouderen die iets meer kwetsbaar zijn. Als ze ziek worden, worden ze zieker dan de mensen die een goed immuunsysteem hebben. Dus ik kan alleen maar zeggen, blijf de hygiënemaatregelen toepassen. Hou gepaste afstand. En wij houden voor Bonaire in de gaten wanneer we weer strakker moeten zijn en wanneer weer iets komt waar we alert op moeten zijn. Maar op dit moment, nogmaals, er is geen COVID actief op het eiland. Tassina que para grande nang, vooral para grande nang is nang mais vulnerável, tá necessário para nós que manter medidas de higiene e também de distância social. Que da aplicar essa aqui não, essa é a melhor maneira para evitar, pero seguro que no momento não aqui não tem COVID-19 na Bonaire.
Ok, danke, senhora do Vogel, danke, senhor Nicolás. Agora me chama danke para a atenção para a conferência de imprensa de AUE e te chamar outro semana.